Voilà, aubergine is gegaard. Is eigenlijk gestoomd. En nu ga ik die oprollen in papier en laten afkoelen. Die aubergines die zijn al afgekoeld. Dan gaan we die pellen. Eigenlijk een beetje gekarameliseerd. Ja. Een aubergine is bitter, een beetje bitter van smaak, maar door dat verbranden gaat dat verdwijnen. Voilà. En dan zit er nog vrij veel jus in, dat gaan we eruit persen. Je kunt dat ook in een vergiet leggen en laten uitlekken. Voilà. Dan gaat dat in de mixer. We gaan dat afsmaken met peper, zout en dan gewoon veel olijfolie. En dan mixen. Je zou er nog azijn kunnen bij doen, afsmaken met balsamico of rode wijnazijn. Dan kouwen we het puur, gewoon enkel olijfolie. Ziezo, dat is klaar. Dat is mooi gemixt. Hij is nog van structuur. Er zit nog structuur in, nog pitjes. Je zou die volledig kunnen doormixen. Dat geeft een crème, maar dat is niet nodig. Voilà. Dat is mooi en lekker om zo te eten met een toastje, maar dat kan bij vis, vlees geserveerd worden. Pas bij alles.